elke maand neem ik een petite trein. 20:08 is les en 20:07 is in het midden. Nu waren we meer Heerenveen. Ja, die reis is zo ontstaan in mijn leven. Toch op een dag in de trein zitten gegaan en we zitten Heerenveen op streek gegaan. En we passeren gewoon centraal Friesland hè, in het landschap. Ik onderging dat in een sensationele paniek. Elke keer opnieuw. Dit is het landschap van de geest. Een landschap heb ik net. En ik van jong zou indronken en dat verkeerd het goed werkt. Friesland heeft mij de game gemaakt. Dat is de oorsprong van mij. Ik heb me in de schilderkunst geen landschap voorstellen dan dit. Deze vlakte weer vroeger gewoon in 8 ton. Zonder beperkingen. 4000 koer vanwege het wetten. Dan heb ik vrije toegang van mijn 4 tot nu. Vrije toegang. Vanaf mijn 17e jaar ben ik eigenlijk al zwervende. In de leeszaal te Heerenveen studeerde ik voor mezelf kunstgeschiedenis door plaatjes te bekijken in prachtige boeken. De waanzin om al die plaatjes te bekijken was een hypnotische bezigheid, een soort dwang, bijna seksueel. Fra Angelico, Piero della Francesca en Uccello maakten een diepe indruk op me. In die tijd tekende ik eigenlijk uitsluitend paarden en hardlopers. Tot ik op een gegeven moment in het land ging zitten en een tekening maakte. Al meer dan 34 jaar werkt het Sjoerd de Vries als beeldend kunstenaar. Net volle kunstenaars zullen zoveel slijn haar eigen gongien wezen als hij. Een watje weer op een kunstacademie, maar hij ontdekte al gauw dat er het zelfs uitvinden moest. Op een heel eigen wijze bracht Sjoerd de Vries in de jaren een interpretatie van de woord om hem heen in een grut al longenskippen en portretten. Dit soort velden van mijn mannen. Het sletsje. En de vis, weer, dat is hij weer een viskersjongen. Dus voor hem zijn die dingen heel elementair. En ik hong aan zijn lippen als Ben. Hij vertelde. Dus alles wat essentieel in mijn leven is, heeft mij dit was in de naakte aarde te dwalen. Dat is het ongeveer. Dit is ongeveer het begin van de Friese landen. Ik onderging dit als het toppunt van de sensationele schoonheid. Dus hij is weer een man die zei, iedereen was bij de voordeur, het vindt nergens, snap je? Dat is maar gelukkig weer proberen te worden met wat er om die heen is. Hè? De realiteit, zeg je altijd door de realiteit. Het dreigen besteed. En dat deed je oprecht voor, hoe dreig het besteed weer. Alle details in mijn werk komen exact handgetekend in de natuur. Want ik heb als jongen bij gehoopt tekenen. Ik weet nergens zoals als ik laan. Ik heb in heel wat perioden van mijn leven bij een sketchboek het laan ingegaan. Maar nu is mijn holle sketchboek. Daar heb ik een droom van mijn leven om alleen nog maar een sketchboekje een besteden te hebben. Als verslaggever. Ja. Dat is de andere kant ervan. Het is heel dreigend om het te verarbeiden in dat moderne kunst, hè, een klassiek landschap.
Die reis is gewoon mijn constructie worden voor mijn dagelijks leven. Ik ben er bezig met een roman aan het schrijven. Ook als beeldend kunstenaar. En er zitten een hoop moeilijke hoofdstukken in. Een hele hoop. Hier, kan je zien hoe diep de polder is. Dit is juist echt een holle horizon. Ik heb vroeger als jongen de Haskeveenpolder als de onderkant van de Himalaya verklaard. Snap je? In religieuze zin. Ja. Dit is mijn laboratorium. Mooi plak voor 15 houden in een munt. Ik ben alle dagen ben ik bij mijn atelier. Dit jouwt mij een geestelijke bevrijding. Dit is een hechte. Mijn wereld leidt om me heen, snap je? Ik heb nou net het gevoel dat ik gejaagd ergens heen moet. Als ik op een begane grond krijg de fobie dat ik dat zijn moet en dat zijn moet. En dan zit er altijd wat in de weg. Hier is rust. Zullen we doorheen. Zullen we het waar aankomen? Teun de Vries dat zo mooi, zeg maar, hoe de planken kwam met een opdracht, een verhaaltje over mijn werk, zonder mij te kennen, nam hij mij een magische laborant. Dat vind ik een prachtige. Toen ik hem lezen, boven het boekje waar het in stond, ben ik eerst even wat bang. Letterlijk ben ik zo trots op die titel, de magische laborant. Dit is gewoon een ontwikkeling in mijn werk. De strikijzer betekent alleen maar die bepaalde schroeihitte. Ik ga dat op een gegeven moment ontwikkelen. Het oude strikijzer is nog van iets men. Het is al thuis begonnen. Techniek in de geschiedenis van de kunst. Een van de langstdurige ambachtelijke handelingen. Hè. De grootste periodes in de kunstgeschiedenis bestaan uit de handvaardigheid naar het voorwerp. Ja, dus het echt op linnen schilderen in de zin van, zouden wij dat in de christelijke geschiedenis, met de Santje was het hoogtepunt, de zeilschildering. Is dus een heel kort gebeuren in de totale geschiedenis van beeldende kunst. Nieuwsgierig het resultaat. Daar is je beschadigd. Het jongst bekende werk van mij is nou altijd de inkras. Desnoods met een gebroken punt van het potlood. Daar heb ik een tijd lang met techniek in gehad, rond mijn Santje. En daar is rond mijn 24e, 25e deze techniek waar ik nou altijd op bewezen word als mijn techniek begon. Doelbewust. In oude boeken, uit de boekenkast. De voorstelling te krassen en uit te snijden en als schilderij aan de wand hangen. Dat gelaagde karton,
Dat is in de vorige eeuw. Omdat dat de verbijsterende eigenschap heeft, als alle klassieke middelen in de schilderkunst. Het is met beenderlijnen in elkaar plakt. In lagen. Die beenderlijm heeft de eigenschap dat het elastisch is. En, het kent geen verhitting, het kent geen afkoeling, het herstelt zich altijd weer als lijm. Zodat als die kartons helemaal vocht, olie en bleekwetter en hitte, de eigenschap, als ik het weer bekomen liet en bewerk, dat het dan weer zijn oorspronkelijke gelaagdheid terug weer opkrijgt. En voor mij is het ideaal worden, omdat ik dus het verhaal van de binnenkant van boekkaften dit ontdekte, kreeg ik dus terug dat dit oneindige mogelijkheden voor mij hier, hè, om in iconenliefde in de moderne kunst te vertalen. Dat is hier een snee in dookst, dan kan je het eruit trekken. Maar niks zit hier in de wei om dat nog een keer te snijden en weg uit te trekken. Zodat het nooit opraken. Riet, ja, dat heeft het voor mij, riet. Het waait, het jongt. Het is een essentieel gewas. Het is de grens tussen groen en water. Een echte natuurlijke grens. Vanuit het rijt groeit langzaam het laan. En het is de hals van het dier van goud, hè? Ja. Het is gewoon mijn instrument. Het riet weer in mijn eerste eegopslag van de wereld. Oerl weer, Oerl kwam ik het zien. En Oerl bracht het me daarbij verrassingen. En toen ik het rond mijn 24e zomaar sneetje oproepen kon, nog een wereld van me even. Hey. Misschien is het wel mijn eigen simpelheid dat ik mij het riet tegen die leer. Via riet heb ik bijvoorbeeld hier aan de Hoorn begrepen. Als portretschilder. En wenkbrauwen. Achter al mijn gestalten die ik schilder en portretten, verbeeld ik altijd bij het landschap. Dus mijn naakten ben eigenlijk ook buiten. En mijn portretten. Sommige portretten ontstaan uit natuurlijke gedrevenheid mijnerzijds. En andere portretten ontstaan gewoon omdat de opdracht er is. Maar het fascinerende van het resultaat is voor mij gelijk. Een portret wat als schilderij bedoeld is, kan geen subjectieve waarden verdragen. Snap je? Dat regelt zich vanzelf. Dus ik ben in staat van wat men zijn grootste vijand normaal en eerlijk uit te beelden. Daar acht ik mij daar in staat. In creatieve zin. Ik heb ook nog nooit een portret maken uit persoonlijke bewondering.
Ik me net herinneren. Portretten ontstaan uit de noodwendigheid van het leven. Ja, als ik mijn jeugdportretten van his heid, inderdaad, die heb ik dus iets bewondering voor hem maken. Ja, dat is echt zo. En misschien door iets bewondering wel zag het aantal zelfportretten. Als het goed is, hij is altijd vol te staan. Hè? En als het net goed is, wordt de ezel helemaal leeg. Ja. Dat er bij wat ontstuurt. En het heeft altijd het gevolg dat ik het goed terugbouwen kan in andere dingen. Maar in het grootste part van mijn leven weer portretten het onderwerp voor de dagelijkse behoeften. Maar het portret schilderen, dus behalve zonder het portret tekenen. Wat ik altijd in een periode gebeurt, dan wordt het een paar maanden en dan geen maanden geen portret meisje. Dat is heel eenvoudig. Dat meisje ben ik net meer dik hoor. Dat is de ene keer wel wil en de andere keer niet. Daar begin ik langzaam aan te wennen. Ik denk dat dat gewoon natuurlijk is. Dat is in de sport, hè. Je hebt een hele jaar in topvorm bij, gewoon een deel van hier. Dus dat is ook... In die vergelijkingen is het voor mij het makkelijkst uit te lezen. Dat het gewoon het leven als kunstenaar op die manier het leven is van een topsporter. Professional. De laatste jaren van het bestuur van Kunstacademie Vredeman de Vries in Wehout was Sjoerd de Vries een van de gastdocenten. Toen de academie verdween, werd hij meioprichter en docent van de Vrije Academie in Wehout. Als jochter hem zelfs net als lesjouwer. Die rol is de eenvoudigste rol in zo'n situatie, die van trainer. Ik probeer hier in echte huishoudelijke zin als trainer te fungeren. In echte zin bedoel ik dat. Dus de meesten trainen in hun eigen kwaliteit. Zie, het artistieke niveau van die schets, ja, is een voltreffer. Die schets heeft geen artistieke uitstraling. Mooi, dat zeg ik goed. Die straalt niks uit, er zijn alleen maar heen die mogen kan tekenen. Die tekening straalt wat uit. Ja. En ik zag dat en toen dacht ik jou dus van streek. Door te zeggen, probeer hem nou zo te houden. Ik ben er heel bewust mee begonnen. Dat wist ik van lesjaren. Ik wist wel wat een artistiek trainer weer. En ik heb ontdekt dat het hetzelfde is. Mensen met een bepaalde aanleg voor artisticiteit hebben er meestal een passende ontwikkeling bij. Dat is een wonderlijke eenheid van de natuur. Die kan dus trainen. Die hoeft niks te leren. Die moet trainen in wat ze kennen. Om dat beter te leren. Het aan de andere kant voor mijzelf als volstrekt autodidact in deze zaken dezelfde leerzame werking als voor de deelnemers. Dat ik met mijn manier van uitlezen echt weermeidje was steen voor Charlie Chaplin. Hij is hier net echt, vaak net een docent, hij houdt een tip en dan laat hij je volledig het zelf uitwerken. Waardoor je dus het idee krijgt dat je eigenlijk geen begeleiding hebt, omdat je alles zelf moet, maar wel in een bepaalde richting stuurt wordt. En hij zit dus ontzettend open voor alle mogelijkheden.
Ik ben eigenlijk de enige die hier over een landschap doet. Op het ogenblik. En de oren hebben vaak al hier ooronderwerp. Maar wat voor onderwerp je ga, hij benadert het vanuit het onderwerp dat degene ermee bezig is. Dus hij leeft zich echt in bij degene die het komt is. Dat praktiseer je niet. Nee, dat was even de kop. Ja. Maar ik zie nog niet zo gewoon. Nee, dat is zo. Ik heb je altijd wat nieuw begin gevonden. Altijd weer opnieuw. Een dichter schreeuwt een gedicht. En een goed gedicht is altijd hetzelfde gedicht. Samenvatting van gevoelens. De vernijingsdrift beheerst me helemaal. Ik zie nou zien van oud 1979 zien een bijna haast kleurloze oeuvre aan. En die kleur die erin ontstond, kwam echt uit geestelijke nood. Er is ook een orentoegang en dat is uit echt wilde liefde voor het vak werken. En dat heb ik nog steeds altijd bij me doen. En heb ik zien iedereen verdedigen in medische zin. Dat ik net van geboorte dat mensen wie wat ze zien kwam. Maar dat zou makkelijk vermengd. Zo misverstanden om me heen, toen alles heen moest. Omdat ik toch niks oorschoorde dan uitbeelden wat ik viel. Ik heb dat nog nooit oorschild. Hoe vier ik vetzakker ben. Dat weer dan de reden dat ik de traditie van vooruitgang missen moest. Ik ben daar helemaal volledig primitief in. Ik zou elke keer als ik weer opnieuw met mijn werk begin, de hel op ziekje om het mooiste voor elkaar te krijgen wat ik ken. Nou, dat is vanwege het feit dat ik wereldkampioen eten ben, wegens diabetes. Ik eet 5000 calorieën per dag. Wat had alcohol voor invloed op die kunstwerken, op die manier van werken? Ik ken dat zelf maar in toon en kleur waarom zitten. Met de drank, taslaai en die periode dat mijn lied van verdriet begon de alcohol tegelijk. De invloed van alcohol is algemeen bekend. Daar ga je gewoon deel van. Je hebt niks met alcohol te zien. Het leven is zonder drinken voor mij lekker moeilijk ook. De drank hier problemen, maar dat is hier maar één probleem, dat is weer de drank zelf. Zonder die drank barst ik nou van de sociale problemen. Die ik als alcoholist net hier. Dus ik ken persoonlijk, de drank wie op een gegeven moment oor. Ja? Daar kijk ik alleen maar van zitten. Ik ben er gewoon van genezen, ja? Van die ene dag op te horen hoef ik geen drank meer. Hoogtepunt en dieptepunt, dagelijks. Ik sta nog heel geestelijk reëel in die lange periode van aaneensluitende dronkenschappen. Dat geestelijk leven in die dronkenschappen is, dat je net meer drinken net stopt. Ik ben alleen nog scherper en ik ben nog ondraaglijker eigenlijk voor mijn omgeving. Ik kan me dus in die dronkenperiode net herinneren dat ik net serieus was. Snap je? Dus wie kijk zo'n probleem is nou. To be or not to be, dat is de kwestie. Met of zonder drank.
heb een hoop wollen vroeger. En ik ben door onmacht en tegenslag de kunstenaar worden die ik nou ben. Pure, echte tegenslag heb ik gedwongen om het beeld wat mijn werk nou voor aan het publiek heeft, is echt ontstaan uit echte tegenslag. En wat ik die 24 jaar dat ik het nog op aarde rondvinden kan, heb ik toch nog steeds de hoop dat ik het beeld van mijzelf als kunstenaar, zag dat als jongen van Santje voor regen hier nog erom vind. Anders kan ik echt mijn mislukt leven afscheid nemen.